Vandaag gaan we Mario versus Luigi slijm maken. En wij hebben alles al klaarstaan. Kijk maar eens. Dit is allemaal van Mario, Luigi. Mario versus Luigi slijm. Wie gaat er als eerste beginnen? Dat steeds Graag. Oeh, Mario. Yahoo! Ja, Mario mag als eerste iets in zijn slijm doen. En wat ga je nemen? Oeh. Ja. Ja? Wow. Oh. Ja, haal het er maar uit. Wow. Dat ziet er al leuk uit. Ja. En nu Luigi. Wat gaat Luigi nemen? Oké. Ga je die ook nemen? Ja. Oké. Wauw! Dat is gek. Dat is gek. Oké, we zien het al, hè? Duidelijk. Rood en groen. Wat ga je nu nemen? Lippenstift. Een lippenstift. Wow! Oh, die is mooi. Oh, lippenstift. Mijn lievelingskleur. Ik kan ook opendraaien, hè? Lukt het, Mario? Is het goed? Ja. Ja, de lippenstift zit erin. Dan is het nu tijd voor Luigi. Oeh, ga je die nemen? Ja. Ja, wat zit er allemaal in? Oh. Ja, zit er allemaal in. Wauw. Wauw. Oh, dat is mooi. Ja. Ja. Misschien het hartje eventjes omdraaien. Kijk eens. Wat is dat? Glitter. Oeh. Wauw. Hey, dat is mooi. Wat vind je daarvan, Mario? Mooi. Mooi. Wauw. Wat zit daarin? Wow. Mooie pareltjes. Mooie pareltjes. Tadadadam. Terug naar Mario. Oeh. Oeh. Oh, kijk. Oh, dat is mooi. Wauw. Ze zien er al allebei heel mooi uit, hè? Ja. Welke vind je nu al de mooiste tot nu toe? De Mario of Luigi? Maar eigenlijk allebei. Eigenlijk allebei? Wat ga jij nemen? Glitters. Oh, glitters. Oh, wauw. Dat is mooi. Hoeveel dingetjes hebben we nog om erin te doen? 2. En nog 2. Mario. Wat zit daarin? Oh, pareltjes. Luigi.
lippenstift. Wauw, die is mooi groen. Oeh, het valt er al uit. Wat is dat? Dat weet ik niet. En dat zijn pomponnetjes. Kleine pomponnen. Wauw. Dat ziet er al mooi uit. De laatste van Luigi. Oh, dat is mooi. Wat Ja. Lukt het, Luigi? Ja. En dan gaan we nu... Mengen. Yes. Welke gaat nu de mooiste zijn? Mario of Luigi? Wow. Nu ben ik eens benieuwd hoor. Oei, daar gaat het touw weer. Blijf niet staan. Ik voel alles erin. Wauw, kijk die glittertjes nu. Kijk, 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 kijk. Oh, die gaat eruit. Wauw. Lijkt goud. Oh, dat is mooi. Dat is heel mooi. Kijk. Wauw. Oh, dit valt erin. Oh, wauw. Wow. Wow. Vol met glitter. Handjes vol met glitter, ja. Ik zie het. Ik ga dus zo stretchen. Wow. Mooi glitter. Mooie glitters. Kijk eens. Wow. Kan mijn vingers. En dan gaan we ook Mario slijm mengen. Ben je klaar? Ja. Oké. Oeh, eens kijken. Het is verstopt allemaal. Mooi hoor. Wat vind jij ervan? Mooi. Heel mooi. Wauw, kijk. Wow. De slijm is klaar. De rode Mario slijm. Wauw, die is echt prachtig geworden. Laat het eens zien. Wow, die is mooi. Ja, dat is echt mooi. Wauw, ja, kijk. Graag, Wauw. kijk dit op aardbei. Op aardbei. Mario de aardbei. Deze was heel mooi. En nu Luigi. Laat het eens zien. Wow, die is ook heel mooi. Ja. Wauw. Wow. Welke slijm vind jij thuis het mooiste? Mario of Luigi? Nu gaan we eens kijken of die ook goed gelukt is, hè? Met de vingertjes. Wow. Wow. Oh, dat is mooi. Oeh. Oh, die is groot. Wauw. Wij gaan nog even spelen met ons Mario versus Luigi slime. Hopelijk vonden jullie het thuis ook leuk. En tot de volgende keer. Bye!
wel heel mooi slime.